En ik wens het ook niemand toe. Hoe groot zijn vijand wens je sowieso niet toe. Ik heb tegen de heer Wil Hoebe, dat was destijds nog een commissielid in het raadzit, en die kwam hier om 5 uur zijn auto ophalen. En Wil wilde nog eigenlijk een beetje doorpraten, om het zo te zeggen. Bob wil eigenlijk een beetje de deur uitkijken, om het zo te zeggen, want ik moest om 6 uur in het bos staan, omdat er een ingelaste vergadering was op dat moment. En toen heb ik tegen Wil gezegd, van, kom op, wegwezen, want we gaan zo meteen een rode burgemeester in die trant. Heb ik dan gezegd tegen hem. Een rode burgemeester, ja, er kunnen nog honderden zijn. Dat is niet dat er dan al gewezen wordt naar één persoon. Alleen maar steunbetuigingen. Net is gisteren ook gewoon, voor de zitting begon, daar heb ik echt mijn telefoon voor het uitgezet, want die stond helemaal vol van steunbetuigingen. En gisteravond trouwens ook nog gewoon, zodat ik thuis kwam, gewoon van hoe is het verlopen, dat soort zaken. Dus alleen maar niemand negatief, laat zo zeggen. Helemaal niemand. Wat doet dat dan met u? Een steuntje in de rug, om het zo maar te zeggen. Gewoon dat je weet dat je gesteund bent door de rest van de omgeving. Het gaat hier niet in de koude kleren zitten. Dat is gewoon een. Ik wens het ook niemand toe. Hoe groot zijn vijand wens je sowieso niet toe.